Mijn naam is Glenn Priester en ik ben eigenaar hier van het klooster in Hoofdplaat. Het klooster is inderdaad een klooster geweest. Het is gebouwd omstreeks of gewijd 1926-27, toen er weer gebouwd mocht worden voor de katholieken. En het heeft daar wel verschillende functies gehad. In het begin 60e jaren is het dus niet meer klooster geweest en daarna zijn er verschillende functies. En ik ben dan nu de laatste. Wat gebeurt er nu in het gebouw? In eerste instantie hebben we daar ook appartementjes in waar dus mensen, kunstenaars en dergelijke kunnen bijkomen. En nog van verschillende disciplines. Niet alleen maar schilders of zo, maar ook mensen die muziek maken, schrijven. En ik geef daar ook lessen in. Ik geef voornamelijk lessen in de old school, de ouderwetse manier van verf maken. Dus pigmenten, olieverf en dergelijke. En dan zijn er ook nog allerlei workshops met collega's, kunstenaars, om dan dingen uit te gaan proberen. En te testen of dat wel zo gaat worden als ze gedacht hadden in een beperkte kring. Het is hier rustig. Wat dat betreft, als je dus de hectiek wil ontvluchten van het kunstleven in de Randstad, dan kan je hier ideaal gaan nadenken over hoe je nu verder gaat met de kunsten. Dus op het moment is een tentoonstelling van Antoinette Racing, die woont in Zuid-Zande en die heeft ongeveer een jaar geleden is er gekomen van ik wil gewoon het vak leren, de ouderwetse olieverf. Daar is ze nu klaar mee, dus mij helpt er een beetje op weg. En dan heeft ze die tentoonstelling de hele maand juni. Mijn naam is Antoinette Racing. Ik woon in Zuid-Zande. Ik ben kunstenares en te gast hier bij Glenn Priester om mijn kunstwerken te tonen. Ik kom uit Amsterdam. Ik woon hier in Zeeland met mijn atelier in Zuid-Zande 15 jaar. En dat huis en de omgeving zijn enorme inspiratiebronnen voor mij. Want de prachtige lucht die zilver getint is af en toe, is gewoon uniek voor kunstenaars die met kleur werken. En ik werk alleen maar met kleur. Zo doe ik dat. Ik ben iemand die zelf mijn verven maakt. Dus niet uit tubetjes koop, maar de hoogste kwaliteit eruit haal. Met bepaalde materies die ik toevoeg. Zowel op olie, aquarel als aquapapier en linnen. Ik maak alles zelf, de doeken zelf. En mijn atelier is te vinden in Zuid-Zande. Wat hebt u hierbij geleerd? Wat ik hierbij geleerd heb is vooral van Glenn Priester de voorbereiding. Wat een impact dat heeft. En de hele winter heb ik bij hem vooral geleerd dat ik wel de kunstenaar ben die ik zelf niet zo vind. Maar hij heeft de kwaliteiten bij mij boven gehaald die ik al lang had. Want als 14-jarige liep ik in Amsterdam al met de klas naar het Rijksmuseum om daar de schilderijen te bekijken. En dan kregen we uitleg, want we hadden geen gymnastiekzaal. Dus je moest lopen. En daar heb ik leren kijken. En dan lag ik met mijn neus al op de doeken van Frans Hals. Daar ben ik getriggerd en dat is altijd bij me gebleven. Zo ben ik uitgegroeid tot de kunstenaar die ik nu ben. Ik ben nu 72, maar je leert altijd. Wat je vroeger maakte, vond je prachtig. Als ik het nu terugzie, zou ik het niet meer kunnen tonen. Wat ik nu maak, is veel mooier, veel voller, veel gevulder. Veel meer nu. Ik ga met mijn tijd mee, maar ik kijk ook graag terug op de oude technieken die ik van Rembrandt en anderen geleerd heb. Vroeger maakten ze de verf zoals ik ze nu maak. En daar ben ik erg trots op dat ik dat van Glenn Priester geleerd heb. Kunt u iets vertellen over het proces van het zelf verf maken? Het proces van zelf maken begint bij de kat. Dat is de grote verfmaker van poeders. Maar het is een spel van heel veel oliesoorten, heel veel mengingen, die ik dan ook meteen noteer. En meteen de kleur erbij verf. Zo ga ik te werk. Het is een heel proces. Tot wanneer kunnen mensen uw werk nog komen bekijken? Tot 20 juni. En daarna kunnen ze mij privé, heb ik ook mijn eigen atelier in Zuid-Zande op de Oostburgse straat. Nummer 45 in Zuid-Zande. Dank u wel. Graag gedaan hoor.